Bewegingsleer deel 1, de houdingsanalyse. Voor het maken van een houdingsanalyse gaan we uit van de anatomische stand. En een anatomische stand is een rechtopstaande houding met de voeten naast elkaar en de handpalmen naar voren gericht. Wanneer je pas met houdingsanalyses gaat werken, is het volgen van een stappenplan een goede manier om inzicht te krijgen in deze materie. Op 6 vragen geven we een antwoord. We bekijken de houding en vragen ons af welke gewrichten zijn betrokken. Stap 2. In welke stand staan de gewrichten? Stap 3. Welke beweging wil de zwaartekracht in het gewricht maken? Stap 4. Hoe kan de rol van de zwaartekracht worden tegengegaan? Stap 5. Welke spieren kunnen de zwaartekracht tegenwerken? En de laatste stap, stap 6. Hoe zullen deze spieren dan werken? Kijken we naar de afbeelding, dan zijn de antwoorden op de eerste vraag de rechter elleboog, de rechter heup en de rechter knie. De rechter elleboog staat in flexie, de rechter heup in anteversie en de rechter knie in flexiestand als antwoord op vraag 2. De invloed van de zwaartekracht op de rechter elleboog is extensie, op de rechter heup is retroversie en op de rechter knie is weer extensie. De rol van de zwaartekracht kunnen we tegengaan in de rechter elleboog door het aanspannen van de flexoren. In de rechter heup kunnen we de zwaartekracht tegengaan door het aanspannen van de antevertoren en in de knie kunnen we de zwaartekracht tegengaan door het aanspannen van de flexoren. Natuurlijk werken zeer veel spieren om deze houding te handhaven, maar in het bijzonder die spieren die gewrichten passeren die afwijken van de anatomische stand. In de rechter elleboog zijn dat de musculus biceps brachii en brachialis, in de rechter heup de rectus femoris, iliopsoas, tensor fascia lata en de sartorius, en in de rechter knie om de flexie te handhaven zijn dat de hamstrings, de sartorius, de gracilis en de gastrocnemius. Om de stand te handhaven zullen al deze spieren statisch werken. Een oplettende kijker zal bij zichzelf al gedacht hebben dat ik bij deze houding iets over het hoofd heb gezien. Niets is echter minder waar, maar bij dit zijaanzicht zou je dat gewoonweg kunnen vergeten. Draaien we het plaatje in kwartslag, dan wordt het misschien al duidelijk. Wanneer we vanuit de anatomische stand één been optillen, valt de loodlijn vanuit het lichaamszwaartepunt buiten het steunplak. Er zou dan in het heupgewricht abductie en in het onderste spronggewricht supinatie optreden. Maar het lichaam corrigeert dat door abductie in het heupgewricht en pronatie in het onderste spronggewricht, waardoor het lichaamszwaartepunt in de voet terechtkomt, dat nu een smal steunvlak is geworden. Om verder adductie in het heupgewricht te voorkomen, zullen de abductoren, de gluteusspieren en de tensor fascia lata statisch moeten contraheren. Dit is het einde van deze video.